Pwede lang ito. Grote komt geen probleem hier. Je kan ons uitpakken, maar ze weet ons het is daar om te helpen. Grote zien, die time hij short met de kassie man. Wel welkom worden, die grote hier zo met 500 rand man. Sam blief net met 500 rand. Kijk, hij komt ons niet die tronk in. Ja. Als ik rechtsdag zeg, je was bijna voor diefstal. Hij doet hier 5 jaar, ne? Ja, maar je hebt eerder veranderd. Ze was een nummer ook op het tijd geweest. Ja. Ze bij mensen aan gerand zijn. Hij moet zal weer gebeuren, die grote beloven, die grote betalen. Dat was ook schulden van Joe, wat je niet mensen gaan betalen. Die verleden komen altijd terug aan de man, ze zeggen maar ook niet. Maar je zei die timer is ziek of wat heb je nog gezegd? Hij is ziek die timer. De hoop is recht, die zoekt die geld met de kassie man. Ja, die grote. 500 rand, ne? 500 rand die grote. Nou, zijn die boete man, hoe kom ik die gevoel kan je niet vertrouwen? Als je grote kan niet vertrouwen, ik is niet weer zo'n mensen, dat verandert die grote. Oké, dat is zeker recht, maar nou, elke mensen in het leven verdient tweede kans. Ja, die grote. Ik ga dat die stierven zo, ga je maken. Dat is recht voor die grote. Maar kijk je voor die match. Ik zoek die geld, maar na 2 dagen terug aan je. Als recht voor die grote, dat gaat zo maken, die grote. Ik wil lopen die grote. Ja, in een serie ook om ik die geld lenen. Ik wil die hele time moet doen. Als recht voor die grote. Je ziet. Dat gaat zo maken, die grote. Hoe niet meer goede hart breken staan. Salut aan jou. Salut. Hij heeft die grote. Als die pijn niet. Ja, die boys van vandaag, joh. En ik moet kwijt met game die. Ja, mij ook. Bekend. Wala. Wat is het? Iron Man. So. Pragna, Antima, Iron Buta. Kwijt door boven. Vamos, vamos lá em cima, mano. Ang terus kasakin man, ay doon na rin kasi namin kasi itong halian 5 man. Kasi ayaw kiba daw da comment yabi wansi. Ay scoort man, so gilitje man. Hij is gevleegd. Hij is gevleegd het nee. Sino ay tayo mga sino? Hij heeft gekrikt 5 jaar bij die tronk. Nou, die man hij ligt voor mij aan terug, hij is diep ziek me bro. Hij wil net visitaan die eigen iets koop. Nou, bij die chemist om te gaan zeggen met de synonyms. Je weet. Dahil man mo ni, dahil man vertrouwen ni Ibrahim. Dahil man. Nung makuha ni tayo mamakmadayan ito. Kijk, nou, anak wat joa opdracht hier. Hij vangt het post. Dan gaan hij die op een truska. Dan gaan verder aan of hij reactie was. Als hij niet is, dan weet ik dat hij het voor mij geleerd. Dan gaan we die joa gaan komen daar. Krijg dan alles nee bro. Ik wil beginnen bij die hals. Dan ik terug levendig. Gelijk die ken niet van mij niet. Kamu sih suruh makan ni tayo man ni man. Gelijk man, ze moeten weer gaan wezen. Metan terus ka sa scene. Wala ba yung yes eh. Ay, yan na. Pati ni Ibrahim kami distract ko. Kasi ito lahat sa inyo. Lapso ka mo distract. Pan, ay kung stiga ba di kurut antara ka mo wala ba antara ka no sig di aflo patay di. Pero bakit Ibrahim sumaray dumuto lang hukom. Pwede man ay kali kay muniswa makan taras ka mo. Ibad na ako. Ay kam liyan ko tar di kurut ay wangaran say antara ka so sig by antara ka is Ay okay na dara Prabal ay ito na si Prabal. antara ka biti vantes ni. Ako dito ang din. Na dara antara ka. Ano ba? Bakit
Boss, die timer van hom sê nee, hy was nog nooit ziek en hij is ook bij de AC. Andreas hoor. Grote, hier sy grote. Hier wat Hoe groot is dit die lyk? Uta. Hoe jy vir my gesê? Kyk my gesig, Jason, nee. Jy gesê jy tyd my siek, jy soek 500. Ek gaan die palet hier lig uit die san, is 5 bulle. Ek gaan op weer reg hier, bro. Ek kan iets anders gedoen het met die geld. Maar dit moet verander, Isani. Dit moet verander. Loop size water daar. Wacht vandaag, Sani. Garrett Beats. Ang kwasi is vastgevangen, ouwens. Sê jy? Ang kwasi is vastgevangen van die grote se ouwens. Ja, met die jongen, nooit die jongen. Hy braai hom, nooit die jongen. Ek kom net nie meer na los te kom maar wel nog los dengan pas dengan kata hidup groten. Di grote kami net by waar dit na wa makan ka dang los makan di grote bawang dan kan sê din. Die grote. Sien jy boy nee. Ek afgesteek Facebook bin nee. En ik gelieg ook man, dat is het niet zo kwaad, maar je ziet Sani. Ja, kom kry sy nommer. Sy nommer stink zomaar man. Ja. Ze gaan 5 bil betalen in mijn account hè. Ja, kan niet. Die grote 5 wil 4, die grote wil dubbel. Ja, kan ik laat vals over die grote zoeken, kry die grote. Maar kom dubbel man, ik kan nog vragen, die dubbel is misschien optie. Hoe meer je Sani? Oh, kan die grote maar die grote kan kom kry. Ja, kan losmaken op die grote, kan die grote net met nawa kom geteken om te kan zijn, die grote niet. Dat poes het ook achter vastgemaakt, daar op een stoel. Jullie kan hem gaan chase. Hij komt krijgen die grote moet niet nog meer nawa Thomas handen. Moeten ze gaan uitbreiden, kan niet weer een haat met die grote. Moeten ze gaan kwaad. Terug die onsen van mij, hé. Hé, nooit dat is maar een lang maar is er met zo'n tijd die mee moet. Woi, grote. Let mooi braai die grote. Ja, kan Getijg op die grote zijn. Maar die normen van die grote stank op. Wat zijn die grote? Aku menawa los ura kan lain. Oh, la di konti kira ganso ni. Oh, wat een rasta kay ba mi groen. Di kontra kaya man.
nava la Still son. won titlas won la try nava look chai son me. Son. Dit immense. En sy sê hulle, ons reken op 'n ander dag met hulle. Jy gaan sien man, jy wil on die praat Jy baie. is ding ook kom ek vir hulle toelaat om sommer die ons te praat maar jy dubbel betaal staan ek het kroon dringend nodig. Gaan jy groete aan. Wat jy lei die los daar te gaan. Kom maar sê jy vark man. Parang meron ko mahal.